Hey besties, maak jij ook altijd kip omdat eentje te lastig lijkt? Wacht tot je ziet hoe sappig deze wordt. Let's go! Ik heb deze Peking eend gekocht bij de Oriental. Je vindt hem gewoon in de diepvries. En heel belangrijk om te weten, als je hem wil gaan maken, haal hem 2 dagen van tevoren uit de diepvries. En dan kan hij rustig ontdooien in de koelkast. Want hij moet volledig ontdooid zijn als je hem gaat bereiden. En dan beginnen we natuurlijk met het allerbelangrijkste. Je moet de eend goed schoonmaken. Ook de binnenkant. Echt letterlijk overal. Alsof je jezelf gewoon aan het wassen bent. Ik heb het met citroen en azijn gedaan, maar het kan ook met zout. Het kan alleen met citroen, wat jij fijn vindt. Nu komt echt een hele belangrijke stap. We gaan de eend goed droog maken en met goed bedoel ik echt droog. Hoe droger de huid, hoe krokanter hij straks wordt. Als je dit overslaat of half doet, dan kan je een minder krokante huid krijgen. En dat is natuurlijk ietsje minder lekker. Als de eend goed droog is, maak je gaatjes in de huid. Let erop dat je alleen in het vel prikt en niet te diep in het vlees gaat. Want als je te diep gaat, dan kan het vlees gaan uitdrogen in de oven. Raak je een keer het vlees, dat is helemaal niet erg. Maar doe het niet te vaak. Dan is het tijd voor smaak. In een schaaltje maak ik mijn kruidenmix van zout, witte peper, 5 kruidenpoeder, knoflookpoeder, uienpoeder en gemberpoeder. Mix het dan samen. En bestie, hou je van lekker eten dat je gewoon zelf kunt maken? Abonneer dan en klik op het belletje om niks te missen. Op yourfoodbestie.com vind je ook al mijn recepten stap voor stap. Met een kruidenmix gaan we nu de eend lekker goed rubben. Overal, borst, poten, zijkanten, overal tussen. De binnenkant. Hier breng je echt smaak in het vlees zelf. En dat ga je straks echt terugproeven. Zet zoveel mogelijk en wrijf het er echt heel goed in. Eén lijkt misschien ingewikkeld, maar zoals je ziet valt het reuze mee. En straks ga je zien hoe lekker dit eruit komt te zien. Nu leg je de eend op een rooster en zet je hem voor 24 uur in de koelkast. Het vraagt even geduld, maar geloof me, dit maakt hem zoveel lekkerder. De volgende dag haal je de eend ongeveer 30 minuten van tevoren uit de koelkast. Ondertussen verwarm je de oven voor op 160 graden, wel boven- en onderwarmte. En dit mag je echt niet overslaan. We vullen de eend met sinaasappel, citroen, ui, knoflook, rozemarijn. Dat geeft tijdens het roosteren zoveel smaak. En gebruik natuurlijk vooral wat jij lekker vindt. Als je nog andere dingen wilt toevoegen, doe dat zeker. Nu bind je de poten samen. Normaal gebruik je keukentouw, maar een stukje aluminiumfolie werkt even goed. Onder het rooster giet je wat water in de bak. Dat zorgt ervoor dat de eend sappig blijft tijdens het roosteren en voorkomt dat hij uitdroogt. Het vet smelt ook zo netjes in de bak, waardoor je oven ook lekker schoon blijft. Een win is een win, hè? Dek hem dan losjes af met aluminiumfolie. Niet te strak, hij moet kunnen ademen. De eend mag dan in de oven op 160 graden voor 1,5 uur. Zo gaart hij langzaam en blijft hij heerlijk sappig. Na die 1,5 uur verhoog je de oven naar 180 graden en laat je hem nog 30 minuten in de oven. Nog steeds met folie. In de tussentijd maken we een lekkere sausje om hem straks die mooie bruine kleur te geven. In een schaaltje meng je ketchup, sojasaus, oestersaus, honing en een klein beetje olie samen. Zo krijgt het die perfecte balans tussen zoet, zout en umami. En dat is echt heerlijk bij eend. Mix de saus goed samen tot één geheel. En ik ben echt benieuwd, heb jij al eerder eend gemaakt? Of ben je toch liever een kipfan en maak je liever hele kip? Laat het me weten in de comments. Na in totaal 2 uur haal je de folie eraf en zet je de oven op 190 graden. En dan smeer je de saus over de eend. En hou hem wel goed in de gaten, want door de honing en de ketchup kan hij heel snel kleuren. Check tussendoor of het niet te donker wordt. En als het donkerder wordt, dan zet je de temperatuur van de oven wat lager. En wil je zeker weten dat die goed gaar is van binnen, dan kan je de kerntemperatuur checken met een thermometer. En dan moet die ongeveer 75 graden zijn van binnen. Dan weet je dat die perfect gaar is. Zorg wel dat je hem echt overal goed insmeert, zodat hij overal echt die lekkere glans krijgt en ook die lekkere smaken krijgt. En ik ben echt benieuwd, zou jij eend maken? Laat het me weten in de comments. Of denk je, dit is echt te veel moeite? Wees gewoon eerlijk, daar hou ik van.
Na 2,5 uur is de eend klaar en kijk hoe lekker die eruit ziet. Laat hem altijd even 15 minuten rusten en dan snij je hem aan, want zo blijven alle sappen mooi in het vlees. En eerlijk bestie, ik maak meestal gewoon hele kip, maar na deze eend weet ik één ding zeker. Ik ga dit echt vaker maken. Vond je deze video leuk? Vergeet dan niet om te abonneren door op mijn logo te drukken. Volg me ook op TikTok, Instagram en Facebook voor nog meer lekkere recepten. Ciao!